Ik krijg van de fiets al, ik ben nog hartstikke wurg. En om de omgeving kan ik merken dat ik wat dien heb wat fenomenaal is. Maar het moet zelf nog geen bezinken. Aleida Norbruis is juist wereldkampioen geworden op de 3000 meter. Op het WK Paracycling in Apeldoorn pakte ze eerder al goud op de 400 meter. Cameraman Corneille Betiri volgt haar juster. That means that they are riding for gold and silver, ladies and Ja, dit houdt echt een strijdlust en dan heerlijk dat ze hem dan pakt. Ja. En al die fans, familie, die zusken al hier op de tribune, dat doet extra wat denk ik. Hè? Dat het dan nog eens in eigen laan is. Ja, heel eerlijk zijn, ontroert me dat, maar ik ben een nuchtere Fries, dus ik wil me eigenlijk stiekem wel iets beetje grut houden. Maar diep van binnen had het me echt wel rekken en er zit ik echt wel een brak in mijn kiel van vreugde en emotie. En ik voel me heel vereerd dat ik steund word door al deze mensen.